Redmar Smedema verstoor in april 2010 nadat er belutsen werd hier bij een vechtpartij in Club Q in Noordburgum. Hij zou onvallen wezen door een vreugdegroep uit Damwoord, nadat ruzie ontstien wie door het agressieve gedrag van de Damwoordsters op de Doensvlier. Smedema verstoor letter onder de gevolgen van die vechtpartij. 6 vertochten die onhouden wienen waren door de rechtbank letter vrijsprutsen. De koen net ontoond worden waar van de 6 Redmar Smedema ook correct mishandelen had. Joet en Moon moeten ze haar op een nij voor de rechter verantwoorden. De vertochten van de deer van Redmar Smedema hielden Joet niet dat te voegen nog een verklaring uit 2011. Goed, ze wienen die bewuste nacht in de dancing en ja, er is vochten. Maar ze ontkennen dat Redmar Smedema stoomwezen zoeken door de klappen die zij uitdeeld ha. Sterker nog, ze weet haar eens niet met de herinneringen van die nacht. Mooi moet dan ook duidelijk worden waarom het Iepenbier ministerie deze hege beroepszaak toch terugzet had. Mooi zal ik Kees Smedema een slachtofferverklaring voorlezen, waarin hij de jongens oproept om nu eindelijk eens de wierheid te vertellen. Want het feit dat hij dat net weet, maakt het voor hem nog volle dreger de deer van zijn zoon te accepteren. De 6e vertochte komt na een week pas voor, omdat zijn advocaat Joet ziek weer.